Enkele weken geleden heb ik deelgenomen aan een groot congres in Rome, georganiseerd door Comeetje in samenwerking met de Heilige Stoel, Rethinking Europe. Het is een heel vruchtbaar congres geweest waar ongeveer 350 mensen aan hebben deelgenomen. Er is gesproken over de toekomst van Europa. Wat heel belangrijk is als het gaat om de toekomstige stappen in Europa is dat Europa vanaf het allereerste begin een vredesproject is geweest, waarin met name het respect voor de fundamentele rechten van de mens heel belangrijk is. De bijdrage van de kerk aan Europa zal zeker moeten zijn dat de kerk voortdurend weer wijst naar ook de christelijke wortels van de Europese Unie, dat de menselijke waardigheid wordt beschermd, dat het familieleven ook wordt beschermd en dat ook de noties van de solidariteit en de gerechtigheid steeds weer onder de aandacht worden gebracht van de politici op het internationale niveau en ook op het nationale niveau. Tijdens een congres werd onder meer gezegd door een van de deelnemers: als we kijken naar de toekomst in Europa, zullen we ook moeten luisteren naar de jeugd en naar de armen. En ik denk dat dat een wijs woord is. De jeugd heeft de toekomst in Europa. Zij zullen de gemeenschap, de Europese Unie, in de toekomst vorm moeten geven. En als de Europese Unie niets kan betekenen voor de armen, dan is dat eigenlijk een hele zorgelijke ontwikkeling. Dus ook de notie van de solidariteit, van het omzien naar de armen in Europa, waarbij ik ook denk aan de mensen die als vluchteling hier gekomen zijn, zal heel belangrijk voor de toekomst moeten zijn. Europa is een gemeenschap. We hebben heel veel gezamenlijke waarden en normen. En de Europese Unie zal er ook zeker een voertuig voor moeten zijn om dat verder uit te werken.